Ik weet niet, is er niet eens een keer tijd om zelf een kroeg te beginnen? Nou, ik bedoel, maar die maat van mij die mag van mij mijn zaak overnemen. Dus dat vind ik helemaal goed. Goed idee eigenlijk. Ja, goed idee. Gaat zoiets nog een keer komen, denk je? Ja, het is zo dat ik... ze werkt al in de horeca en ik heb tegen haar gezegd. Ik zeg, nou luister, als je voor een baas kan werken, kun je beter voor jezelf werken. En aangezien wij een kroeg hebben, is het heel raar natuurlijk als je voor een baas werkt. Dan voor je eigen kroeg. Dus ik heb gezegd, ga nou eerst eens bij ons werken lekker, dan kijken hoe het bevalt. En bevalt het, ik zeg, dan ga je gewoon de zaak overnemen. Nou, het is zo dat ze zingt al een beetje. Dus ze heeft al een paar keer een duetje met me gezongen natuurlijk, op de cd. Maar ze is nu juist omdat ze nu meer in de zaak is ze juist meer aan het zingen. Dus ik vind het alleen maar leuker. Dat is een hele goede training voor haar. Volgens mij wel. Ik denk ook dat het voor haar zelfvertrouwen, want ze had toch een beetje de moeilijkheden om voor het publiek op te gaan treden. Ik denk dat het zo heel langzamerhand toch misschien de goede kant op gaat. Nou, gewoon het lekkere omgaan met mensen, mensen vermaken. Als dat lukt, is het zo'n lekker gevoel. Dat heb je met zingen, dat heb je met een kroeg heb je dat. Als mensen een avondje uitgaan en ze hebben gewoon een avond naar een zin gehad. Nou, dan is het gewoon verschrikkelijk leuk om dat mee te maken.